is, allem beschouwen ronken is. Dat was een avond in Wiel, dat luidt ging altijd heel gesmeerd. Leven erop met onze plus naar bovenop, viva ons Wiel. Als startschot van het vastelovenseizoen 2022 presenteert ROG TV de komende 5 weken gesprekken en sfeerbeelden over de beleving van het volksfeest in Wiert. Er zit een nieuwe vorst aan te komen en de volgers wem zal het weren. En de uitreiking van de Gulden Humor. Zonder het creatief, feestend en kuitend volk van Wiert zo heet toch geen vastenoven bestaan. In deze aflevering een stukje geschiedenis over de Wierter vastenoventje. Wie we aan de naam Rogstekers zijn gekomen, amateurhistoricus Erik Werps, de zocht dat vooral zoet. Rogstekers als carnavalsvereniging die bestaat natuurlijk zo maar rond 100, 150 jaar. Ja. Maar de Rogstekers van Weert als verhaal is zeker 400 jaar oud. En sterker nog, het woord rogsteker zelf, zonder Weert erbij, is ruim 500 jaar oud. Dus heel oud. En dat woord, waar moeten we dat vinden? Niet in Weert, dat rogsteken, want rogstekers bestonden toen al, kennelijk. Ja. En waar was dat? Waar speelde zich dat af? Nou, zoals het er nu naar uitziet, is het woord rogsteker ontstaan in het gebied waar de Maas en de Waal in de zee uitstroomden. Dat is bij de eilanden van Zeeland en Holland. Natuurlijk nu allemaal zoetwatergebied door de delta. In de tijd was dat zee. En roggen, grote roggen, die kwamen uit de Noordzee en die legden daar hun eieren. Okay. En daar kwamen kleine roggetjes uit. En er waren mannen die staken die, of die deden wat mee? Nee, ja, die kleine roggetjes die werden bij toeval door vissers soms gevangen in een net. Soms overboord gegooid, soms mee aan land gebracht. Die werden eigenlijk niet gegeten, maar soms... Maar wel gestoken. Maar ja, soms waren er mensen, die roggetjes waren al dood, hè, ja. die gebruikten die kleine roggetjes om ze op te zetten, te drogen en om te vormen tot een klein draakje. En dat werd verkocht als een soort woonaccessoire. Dat hingen mensen op thuis aan de lamp. Ja. En de mensen die dat maakten, die noemden ze in die tijd, dat is meer dan 500 jaar geleden, noemden ze dat een rogsteker. Okay. In plaatsen als Dordrecht, op Zeeland, eilanden, etc. Dat verhaal van die rogstekers en die legende, Ja. waar moeten we dat dan vinden? Want waarom is dat in Weert terechtgekomen? Ja, Had dat toch ook in Waalwijk terecht kunnen komen? dat klopt, ja, dat is een goede vraag. Kijk, het verhaal van de rogstekers van Weert is zeg maar ruim 400 jaar oud, maar het woord rogsteken bestond dus al ruim 500 jaar. En de vraag is eigenlijk, Jan, ja, hoe is dat verhaal dan ontstaan? Ja, want Weert zie je niet op de schilderij. Nee. Dat heeft daar niks mee te maken. Nou, overigens Weert staat wel op het schilderij. Oh. Maar het verhaal zelf is, naar mijn idee, ontstaan in Haarlem. Ja. En waarom Haarlem, vraag je dan misschien? Ja. Dat heeft heel veel te maken met de opstand, met de 80-jarige oorlog. In die tijd zijn er vanuit Weert veel mensen weggetrokken naar Holland. Toevallig best veel naar Haarlem. Lakenhandel. Ja, dat klopt. Er waren belangrijke textielhandelaars. Ja. Sommigen zijn heel rijk geworden. En de mensen in Haarlem die vanuit Weert kwamen, die deden heel veel zaken met elkaar. En die waren toch wel herkenbaar ook in die stad. En op de een of andere manier is die term van rogsteker zijnde, is als mikpunt van spot op de Weertenaren losgelaten. Ja. Want het was een scheldnaam, hè? Ja, dat is een goede vraag. Het woord rogsteker was dus een naam voor zeg maar een soort onofficieel beroep
Ja. Iemand die in de roggenlijkjes prikte. Ja. Maar het kreeg ook een bijbetekenis, al heel vroeg. Hè? En dat was in de vorm van een soort lijkenpikker, een aasgier. Ook iemand die als schuldeiser geld had op te eisen bij schuldenaars. En die dat op onsympathieke wijze deed, die werd uitgescholden als een rogsteker. In die tijd. Dus in degene die Holland. de schuldenaar of de schuldige? Nee, de schuldeiser die Ja. dus Die- geld... Oh, dat zei ze wel, dat is een rogsteker. Dat is een rogsteker, ja. Ja. Dus is die naam rogsteker is naar Weert gekomen, denk ik, omdat Schaken een schilderij heeft gemaakt met 12 taferelen. Heeft het daar wel mee te maken? Ja, dat klopt. Dan maken we een hele sprong in de tijd. Dan zitten we eind 19e eeuw. En toen is eigenlijk weer een hele revival gekomen van het woord rogsteker hier in Weert. En toen is ook de vereniging ontstaan. En Schaak inderdaad, de bekende schilder, muziekleraar, etc. heeft daar een belangrijke rol bij gespeeld. De plaatjes die hij gemaakt heeft, die hebben de beeldvorming in de 20e eeuw bepaald. Al 35 jaar staat daar het Rogstekersmonument. En neven mij staat ook een monument van de Rogstekers. Per Tobbe. Per, je zit toch 12 jaar, heb je bezig gehouden met dat spul, hè? Ja, ik heb het heel doorlopen bij de Rogstekers als beginneling. Met een optocht met lopen, maar later als prinsenbegeleider in het bestuur gezeten van de Rogstekers. Ja. En we hebben eigenlijk altijd heel schoon jaren gehad met de Rogstekers. En Rogstekers is toch een begrip in Weert. Heel belangrijk. Dat is zeker. En dat hebben we ook gehuurd van Erik Werps, hè, wie is aan de naam zijn gekomen. Maar er zijn nog meer monumenten in Weert. Er zijn veel leden, ook in de vroegere tijd, die lang lid zijn geweest van de Rogstekers. Ja, hè? Ja, heel zeker. Maar in het begin, toen het begon met de Vastenovens, zeg maar, of met de Rogstekers, het gevoel van Vastenovens ontwikkelde zich eind 19e eeuw, dacht ik. Ja, en de Smeets heeft daar een heel belangrijke rol in gespeeld. Die heeft daar namelijk heel veel in het werk gezet om dat aan het draaien te krijgen. Emanuel Smeets. Emanuel Smeets, om namelijk dat in Weert een gebeuren te laten weren. En dat heeft een goede navolging gekregen. Want je kan zeggen, als Rogstekers zijn we ook heel groot op, dat namelijk zo een enthousiasme ontstaat altijd van een paar maanden bij Weerter mensen voor vastelovendje gaan veren en vastelovendje gooien. In 1895, zeg maar, rond die tijd. Ja, rond die tijd. En nu rond de jaren 1900 en is dat dus helemaal tot bloei gekomen. Ja. En, en de traditie herhalen we nu nog steeds, ieder jaar wordt die nog herhaald. In 1926 is met de VVV en onder aanvoering van Jean Vossen zijn ze toen begonnen om namelijk optochten te organiseren en vastelovend te gaan gooien binnen het Wierse gebeuren. Het heeft zo wat stand gegooid tot 1937. Ja. Toen is de club de Rogstekers opgericht en daar was Jean Vossen toen de eerste vorst van de vereniging heeft laten bloeien. En de heel Rogstekersvereniging en de optochten in Weert door de oorlog heen, na de oorlog toe en heet gelet. En dat is namelijk voor de Rogstekers een heel belangrijk gebeuren geweest. Dus in 1926 snapte de ondernemers, ja? Ja, En de kasteleins, dat die wat te winnen wordt. Ja.
Ja, tuurlijk. Die moesten volk naar het centrum halen, naar haar eigen en haar eigen door laten kijken wat hebben te bieden en wat kunnen we doen. En dat is namelijk een heel belangrijke factor geweest voor het hele gebeuren. Ja, want uiteindelijk in Vastenhoven zongen de gemeenschappen, met name het zakenleven, de ondernemers, zeg maar, dan kun je het schuiven naar. Kregen hem niet van de grond af en daardoor hebben ze hem van de grond af gekregen. En dit tot resultaten geleid dat weer toch wel heel bekend is als Vastenhovenstad, wil je zo stellen. Want ze deden het ook om te zorgen dat de mensen van Boetenhaaf naar Weert kwamen. Nou, Weert, ja, naar het centrum. Ja. Van Boetenuit, van Tungel door het Zwermbroek, noem maar op, die komen allemaal heen naar de Vastenhoven, naar de optocht kijken. Hè. En dat was het. Ja, en nu dat je dat zegt, Tungel, die hadden nu nog een veer, al een optocht. Ja. Op Leukenhuisderlijn, dan gingen ze ook nog over de Moesdiek, heb ik begrepen. Ja, Dus die zagen, waar je weer in de stad, moet jij weer maar weer doontje. Zij doontje, ja. Ja, die de hele zelf in haar eigen, maar toen is dat gecentraliseerd en wordt een hele grote optocht gehouden, hoe iedereen dan met kan doen. Wat ook in het verhaal naar buiten kwam was dat natuurlijk een beetje het katholieke leven een beetje ook werd in de maling genomen. Hè. De pastoren speelden een belangrijke rol in het verhaal. Dus dat was natuurlijk ook leuk in Haarlem. Hè. Ja. Oké. Dus die naam van Rogstekers, hoe kunnen we dat dan, het was een scheldnaam? Ja, het was eigenlijk oorspronkelijk een goedmoedige spot. Hè. Dus het was niet zo dat het heel vinnig was richting de Weertenaren. Bij die schuldeisen was een ander verhaal. Dat was meestal wel wanneer er sprake was van zeg maar ruzie of zo. Dan werd iemand uitgescholden als rogsteker. Maar dat heeft niks met weer te maken. Waarom ik dat nu net zei, is dat het woord rogsteken verschillende betekenissen had. En dat op een gegeven moment wel in een verhaal is omgedraaid wat over de Weertenaren ging. En dat ook een goedmoedige spot was. Ja, hier zijn we dan op een plek waar eerder Weert sowieso in zijn leven een keer met zijn geweest. En anders zit er wat gemis. En de ene keer is zo vandaag met Jasper Heesakkers. Ja. Wat doe jij? Ik wandel niet. Oké. Zeg, we hebben gehuurd nou wie de Rogstekers aan de naam zijn gekomen. En dus dat verleden. En we weten ook iets van wie de vereniging ontstaan is, zo in 1926, min of meer, in 36 dus officieel. Ja. En jij ziet nu kanselier van de Rogstekers. Ja. En er zijn mensen die weten wat dat is. Er zijn heel veel mensen die volgens mij helemaal niet weten wat dat is. Wie ziet die vereniging er nou uit? Nou, de Rogstekersvereniging bestaat heden ten dagen uit 26 leden. Het is een ledenvereniging. Ja. En de vorst is normaal gesproken de vuurzitter en de kanselier is de vicevoorzitter. Oh, en dat zie je. En dat ben ik. Ja. Ja. Maar op het moment dat de vorst wegvalt, dan moet de kanselier de taak overnemen. En neven die leden hebben we ook nog rond de 400 vrijwilligers. Dus er zijn ontzettend veel mensen in Weert die betrokken zijn bij de vastloving. Die ze dus door het jaar ermee bezig zijn. Ja, De dat een is wat meer, de ander wat minder. Ja. Dat is een nieuwe club, zeg. En daar zit de voorzitter van, op dit moment vicevoorzitter. Interim voorzitter. Ja. Oké. En die verschillende, dus jij bent een vorst, dat snap ik. De kanselier begreep ik nou ook, dat is altijd een vicevoorzitter. Ja. En dan Ja. heb je een penningmeester, wie noemen ze die? De schatbewaarder. Schatbewaarder. En dan heb je de schrijver. Ja, de secretaris. Ja, dat is duidelijk. Ja. En dan heb je nog meer mensen met een mogelijke naam erin. We hebben nog een commissaris, Ja. daar wordt hij doet eigenlijk de traditie bewaken. Hè. Daar kijk je van, ja, Gods vernomen is goed, maar houden we ook de traditie in Ieren. Dat doet de commissaris. Ja. Dus dat is ook een belangrijke ceremoniële rol, ook een inhoudelijke rol. Mhm. En dan heb je natuurlijk nog de Rod van Elf. Ja. De Rod van Elf is ook een ceremonieel iets in de vasteloving. Dus de Rod van Elf zijn ook de leden van Ja, de ja. vereniging. Maar die zijn ook actief boete Rot van Elf spelen. Hè? Nu, die zijn Rot van Elf
tijdens de evenementen. Ja, Maar die trekken we door. De hang uit de mouwen ook. Hè? absoluut. Ja, ja. dat- De leden, hè, die 26 man, 11 ervan dat is Rot van 11 en die anger, dat is de Rockstekersclub. Mhm. Vroeger waren dat de Roeieskes, maar tegenwoordig ja. hebben die ook gewoon een rockkostuum aan. Ja. En die mensen samen, hè, dus de Rockstekersclub en de Rot van 11 samen, dat is de Rockstekersvereniging. Dus dat zijn de mensen die met een blauw-witte steek op actief zitten tijdens de vastelovens. Daar schreef Frits niet altijd over de mutsen. Er zijn dan ook commissies, hè? We hebben 6 commissies. En welke Ja, commissies zijn We dat? hebben de commissie evenementen, dus Ja. die doen de grote activiteiten. We hebben de theatercommissie voor de Bonte Overtje en de Bonte Familiemiddagen. We hebben de opdrachtcommissie, nou ja, dat spreekt ook voor zich. Ja, Dan hebben we een financieel commissie, de inkomstencommissie heet je eigenlijk, hè, want ja, Ja. het moet ook betaald worden allemaal. tuurlijk. We hebben een PR-commissie en dan hebben we nog een commissie prinsen, presentatie en protocol. Mhm. En die kijken dus inderdaad, die doen de prinsen begeleiden, maar die zorgen ook dat de vereniging er goed op ziet. Dat de leden goed werden geïntroduceerd, dat de vereniging ook zich gewoon presenteert als dat nodig is. Geertje de leeft iets verder om te vertellen wat er ooit hij is je gevraagd, ja, papa en mam, die veerde in de 20er jaren Ja, ook vast en over. En wie ging dat? ja, wie ging dat? Wat ik de verhalen van hun heb gehuurd, gingen ze op stap. Ja, en dan wordt er gevierd en gedronken en dan s'avonds wordt er trom je iedereen in de stad om zijn afscheid. Maar ze hadden wel vastelovend, ze hadden een boerenkeel aan en een klak op. En de vrouwen worden met een nuizigum, zoals ze dat vroeger. Wat? En een nuizig, dat was voor een schouderdoek. Ja. Ja. En dan wordt die, en dan een beetje verf op de wangen en dan vierde die vastelovend. Of in de jas binnenste boete. Ja, dus binnenste boete, dat ging allemaal. Dat is, Maar alleen in de café, hè? ja, alleen in de En niet op de straat? niet op Of straat. wel? Vastelovend, straatvastelovendje is later gekomen. Ah, oké. Ja, de café-vastelovend, dat was toen in die tijd was dat heel belangrijk. Ja. Ja, dus in En die er mogen jaren... ook al wat cafés in Wiert, hè. Ja, als je dat maar weet. Maar het is zo dat dus... Daar hebben ze toestemming voor nodig van de burgemeester en Ja. de van de gemeente om dat te doen op een straat. En als dat niet gebeurde, dan ging dat niet door. Nee, dat ging niet door. En dat vond de deken al lang fijn, want hij vond dat wel fijn vast en over het mag. Ja, smers wel naar kerk. En Oh ja? het was wel, dat hield er uit. En dan regende het nog dat ze er netjes moesten gedragen. Ja, en fatsoenlijk moesten zijn. En ja, dan gingen we met de scholen rond en dan wordt er nog wat in geofferd. Ja, dat was namelijk een belangrijk gedeelte. Ja, voor de kerk dan. Hè. Ja. En dus s'avonds, dat dachten ze er niet meer aan, maar dan wordt er alleen maar gevierd. Maar de kerk deel je er ook in mee. Want de vaste, die kwam daarna. En dan als woonzicht, dan moesten ze het kruisje komen halen. Ja, En dat ja. was de belangrijke zaak. En dan wierd dat hij zag, als hij nog opoffert voor de rogstekers, dan moet je meteen ophouden met. Want dat doe je voor de rogstekers alleen voor de lol. En niet anders. Nee, dat doe je voor de lol, maar dat doe je in hoofdzaak dat het niet weggaat. Dat die traditie, dat we die horen en dat je echt met mensen ook met iedereen kalt en geen mensen meer had die zo moet zeggen van daar wil ik niks mee te maken hebben of ik huur er niet mee. Ja. En de bedoeling is dat we één gemeenschap leren en dat is een belangrijk voor de vastelovend. Ja, de structuur is duidelijk. Ingewikkelde namen bestaan niet meer, maar er is nog één vraag. Heb je ook regent, hè? En wanneer komt je opdraven naar regent? Die hebben we gehad. Dat is lang geleden. Wie al zag, als het de vorst stopt, langdurig, hè, zo wie dat natuurlijk in het verleden geweest is, dan neemt normaal gesproken de kanselier het over. Maar mocht de kanselier dat niet willen of kunnen of wat voor reden dan ook, is het in het verleden 2 keer gekomen, door Jean Vos en door Jan Koenen, dat de rogstekers een regent benoemd hebben. Och ja, Tjeu Nieuws, Tjeu Nieuws en Solly Bergmans. Oké. Horen dat. En in de tijd hij is ook een kanselier, hè, want dat was Frans van der Broek en Driek van der Broek. Oké. Maar die moet je niet de vorst volwaardig vervangen.
En toen hebben ze 2 keer een regent benoemd. Regent. En later, toen Ton Pieter stopte, toen heeft bijvoorbeeld Peter van Weggenberg als kanselier het overgenomen. Dus toen heeft wel de kanselier het gedaan. Dus uiteindelijk zie je dat door de eeuwen heen de term hetzelfde is gebleven, maar de betekenis kan veranderen. En het belangrijkste is eigenlijk dat het van een scheldnaam tot een geuzennaam is geworden. En dat de kern daarvan is dat je natuurlijk zelfspot ook toepast, juist ook op jezelf. De gekste dagen weet je al van geheel het jaar. Die zijn weer aangebroken en weer het is weer klaar. Wij zullen nog gaan veren op een nette schoenen deer. Een feest van vasten nog.